Tussen de 25e en de 28e mei 40 heeft koning Leopold gepoogd de regering Pierlot daadwerkelijk aan de dijk te zetten. Nog de 25e mei 40 vroeg de vorst aan Raoul Hawa de Termicourt, advocaat-generaal Wikingshof, een juridisch advies op te stellen over de mogelijkheid de regering Pierlot te ontslaan en nieuwe ministers aan te stellen. Deze hoge magistraat kwam tot het besluit dat zulks mogelijk was, maar enkel indien één minister van de regering Pierlot het koninklijk besluit tot ontslag van die regering mee zou ondertekenen. Steunend op dit advies voegde de koning de daad bij het woord. Aan de ministers die zich toen te Parijs bevonden, liet hij vragen dat één of enkele onder hen een blanco koninklijk besluit zouden ondertekenen, waarbij de regering Pierlot kon ontslagen en een nieuwe regering kon aangesteld worden. Hoe reageerden de ministers op het verzoek om blanco volmacht, dat was dan de 26e mei in Parijs. 40 in Parijs, het verzoek om blanco volmacht vanwege Leopold III, opdat hij de regering zou kunnen ontslaan, de regering Pierlot dus. De reactie was onmiddellijk negatief, unaniem en kordaat. En waarom zo radicaal negatief? Omdat de ministers, die in Wijnendalen niet geweest waren, daar precies het verslag gehoord hadden van de heer Pierlot en spraak over hetgene in Wijnendalen gebeurd was en de mening toegedaan waren dat het in de bedoeling lag van een koning, ze meenden dat het in de bedoeling lag van de koning van een andere regering tot stand te brengen hier in bezet België. Tijdens de ministerraad van de 26e mei 40 vernamen de ministers dat namens de koning om de mondelinge toestemming van één of verscheiden ministers werd gevraagd tot het plaatsen van hun handtekening op een blanco document, een blanco papier, dat zou moeten dienen, dat moest dienen, om de regering te ontslaan en er een nieuwe aan te stellen. Nou, ik kan mij voorstellen dat de regering in Frankrijk daarop wel een reactie heeft gehad. Ja, maar ik moet u zeggen dat wij twee reacties gehad hebben. De eerste reactie was deze, er is geen sprake dat wij mondeling, zonder te weten van wie het komt, een antwoord zouden geven. Een blanco volmacht zouden geven. Ten tweede, er is geen sprake dat we een blanco volmacht geven als minister, dat we een ondertekening zetten als minister zonder te weten welk besluit gaat getroffen. Daar waren we unaniem in. En wanneer een enige uur later diezelfde ministerraad is erg begonnen met drie ministers van staat om ze op de hoogte te stellen, dan waren zij van dezelfde mening als de onze. Ja, men kon met een blanco volmacht eigenlijk alles aanvangen. Men kon de regering ontslaan, maar men kon voornamelijk, ik weet niet wie, minister benoemen. Dit blanco stuk zou moeten meegedragen worden via Londen naar West-Vlaanderen door de heren Frederik en Capelle, die verzocht werden de koning te vervoegen. Wij weten dat de heren Frederik en Capelle niets voelden om zo'n zending te vervullen, maar wel hebben gevraagd van dadelijk bij de koning te gaan, wat ze ook gedaan hebben. Meneer Sir. Frederik en Capelle waren toen over dat verschijnsel, meen ik te mogen zeggen, zeer teneergeslagen. Ik heb die indruk. Meneer de minister, maar, ja, achter die blanco volmacht, ja, meent u niet dat daarachter Hendrik de Man zat? Wel, dat is ons later verteld geworden. In deze hele zaak had de voorzitter van de Belgische Werkliedenpartij, Hendrik de Man, inderdaad een toonaangevende rol gespeeld. En ook hij had graag de daad bij het woord gevoerd. Nadat de koning van het juridisch advies van Hawa de Termicourt kennis had genomen, besprak hij de toestand met de man. Besloten werd een driemansregering aan te stellen, bestaande uit de man zelf, generaal Tilkens, hoofd van het militair huis van de koning en gewezen gouverneur-generaal van Congo, en tenslotte de magistraat Hawa de Termicourt. Het staat vast dat de man en Tilkens aanvaard hebben ministers van de koning te worden. Van Hawa de Termicourt is zulks niet bekend.
Pas daarna liet de koning de reeds vermelde blanco-volmacht vragen. Nochtans zou deze driemansregering slechts voorlopig zijn geweest en enkel zijn aangesteld met de hoop dat met de Duitsers onderhandelingen over een voorwaardelijke capitulatie konden aangeknoopt worden. Doch de 28e mei 40 eiste Hitler onvoorwaardelijke capitulatie, zodat het plan van de koning en Hendrik de Man in het water viel.